Was fake man. Mad story. Waarom? Ik kreeg net een warning. Kijk bro, ik kreeg net een warning voor de tijd. Van als ik jou ga violate. Nou met die song. En die muziekvideo. Ik kreeg net een warning. Maar ik ben net zeggen. Hij foot is crazy. You 36! Hij foot is crazy. Zet een blauw capje. Blauw top. Die wat stretch broek of iets aan die. En een paar rode tekjes. Ik heb maar een paar blauwe tekjes aangetrokken. Over zijn oude tekjes wat ze. Maar ik zie die man alleen in hoed. Zo ik kan niet nog bij je. You a sweet nigga. Praat die. Maar hoeveel jaar oud is die man? Die man een ank. You 36! 20 minutes later. Help me! Help me!